Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Minister van Justitie Quincy Girigori maakte gisteren bekend dat er in 2019 in totaal 86 personen zijn opgepakt die Curaçao illegaal met een bootje vanuit Venezuela probeerden te bereiken. Dat is meer dan in 2018. Toen werden er in het eerste halfjaar nog geen 80 mensen opgepakt die zonder documenten op Curaçao probeerden te komen. Girigori zei gisteren dat bij die overtochten steeds vaker wordt geprobeerd om drugs en wapens te smokkelen. Ook maakte de minister bekend dat er tot nu toe in 2019 247 mensen zijn uitgezet uit Curaçao. Bijna 200 komen daarvan uit Venezuela. De politie heeft vanochtend een man neergeschoten op verdenking van diefstal. Het gebeurde nadat de politie een melding had gekregen dat de twee verdachten bezig waren bij Cerro Fortuna Bieu op een plek waar huizen worden verbouwd. Bij aankomst trof de politie twee mannen aan die bezig waren met het stelen van ramen. Hierop wilde de politie de twee arresteren, maar beide mannen renden weg. Eén kon snel aangehouden worden, maar de andere liep ver weg van de politie. Uiteindelijk is er geschoten en heeft de man een schotwond opgelopen. Hij is behandeld in de polykliniek. Beide mannen zijn gearresteerd. Minister van Justitie Quincy Girigori is niet bang voor een uitspraak van het Europees Hof van de Rechten van de Mens. Die zal zich namelijk binnenkort uitspreken over de wijze waarop Curaçao omgaat met het uitzetten van ongedocumenteerde Venezolanen. 32 Venezolanen hebben deze week van het Europees Hof te horen gekregen dat ze voorlopig nog op Curaçao mogen blijven en dus niet uitgezet kunnen worden. Girigori reageerde gisteren op deze zaak. Hij stelde dat eerst nog alle informatie moet worden gestuurd naar het Europees Hof van de Rechten van de Mens en dat daarna wordt bepaald of er daadwerkelijk een zaak is en wat dat voor Curaçao betekent. Girigori zegt geen angst te hebben voor een uitspraak. Het Curaçaose Toerismebureau maakte gisteren bekend dat ook de maand maart heel positieve toerismecijfers kent. Volgens de meest recente cijfers is er in maart 2019 sprake van een groei van 15% ten opzichte van maart 2018. In concrete cijfers betekent dit dat er afgelopen maand 5000 toeristen meer naar Curaçao zijn gekomen dan in dezelfde maand vorig jaar. Dit jaar kwamen er afgelopen maand 41.861 toeristen naar Curaçao. Het aantal Nederlandse toeristen is gegroeid met 17%. Eerder waren er ook al positieve toerismecijfers over januari en februari van dit jaar. Daarmee is 2019 tot nu toe een heel goed toerismejaar. Vanaf dinsdag 30 april is een liter benzine 16 cent duurder dan het nu is. De prijs gaat van 1,73 naar 1,89. Een liter diesel stijgt van 1,34 naar 1,41. De stijging is voornamelijk het resultaat van een substantiële stijging van de aankoopprijzen. Met andere woorden, olie is duurder geworden. Dat meldt het Bureau Telecommunicatie en Post. Ook water en elektriciteit worden duurder en wel vanaf woensdag 1 mei. Het was weer een mooi gezicht, de aankomst van het nieuwe stationsschip van de marine gisteren in de haven van Curaçao. Het gaat om Zijn Majesteit Groningen. Normaal blijven stationsschepen maar 4 maanden in het Caribisch gebied, maar de Groningen blijft 2 jaar. De bemanning wordt tussentijds wel gewisseld om meer regelmaat te creëren voor het personeel. Het schip zal worden ingezet voor drugsbestrijdingsoperaties en ondersteuning van de kustwacht. De burgemeester van de Canadese hoofdstad Ottawa heeft een noodtoestand afgekondigd vanwege overstromingen. Door extreem zware regenval stijgt het water snel. 1 persoon is om het leven gekomen en meer dan 900 mensen zijn geëvacueerd. Burgemeester Jim Watson van Ottawa heeft de hulp van de provincie Ontario en het leger gevraagd. Ook elders in de provincie zijn problemen ontstaan door de extreme regen. De dam van een waterkrachtcentrale in Bell Falls in het westelijk deel dreigt door te breken. Zo'n 250 mensen in de omgeving moesten hun huizen uit. Eerder deze week werden rond de stad Quebec, grenzend aan de provincie Ontario, al meer dan 1200 mensen geëvacueerd. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.